Een goede bekende van mij zit momenteel in thuisquarantaine met het coronavirus. Aan de hand van haar casus heb ik toch wel degelijk kritiek op de protocollen van het RIVM, zeker in de fase vorige week. Mijn kennis heeft namelijk vrienden met het coronavirus en ze heeft ze vorige week nog gewoon ontmoet. Zij werden niet, zoals het een artikel in een lokale krant schrijft, door de GGD geadviseerd om sinds hun terugkomst uit Noord-Italië thuis te blijven. Integendeel, hier ook hun verhaal. De man werd vorige week na thuiskomst uit Noord-Italië ziek en belde de huisarts. Maar hij werd niet getest. Hij was namelijk niet in het Italiaanse quarantainegebied geweest. Hij heeft wel tot 5 keer toe gebeld met huisarts, GGD en zelfs het RIVM. Hij heeft aangeboden zelf voor de test te betalen, maar ook dat kon niet. Hij had koorts en hoesten in het bijzijn van zijn partner, die nog de hele week over straat is gegaan en heeft gewerkt. De GGD en het RIVM hebben hen niet geadviseerd thuis te blijven. Pas toen het protocol op zondag werd aangepast om mensen uit heel Noord-Italië te testen, mochten zij worden getest. Ze hebben hier opnieuw zelf voor moeten bellen. De uitkomst, allebei corona. We are not going to be able to contain this virus. Authorities admit they're losing the fight to stop coronavirus spreading. Health officials say prevention is crucial. We don't have any natural immunity, we don't have a vaccine, and we don't have antivirals to treat this. So really right now prevention is out of cure. In the U.S., California just declared a statewide emergency. Terwijl ze overal in de wereld zichzelf aan het voorbereiden zijn. Stockpiling protective equipment and masks. Every aspect of our society should be prepared. We are not going to be able to contain this virus. Zegt Nederland nog steeds dit. Wat betreft naar school gaan, zeggen we, de kinderen gaan gewoon naar school toe. Zijn er twijfels bij scholen of bij bedrijven, dan kunnen ze natuurlijk altijd hun GGD bellen om advies te vragen. Maar de landelijke lijn is, dat gaan allemaal door. En het aantal geïnfecteerden in Nederland is van 34 naar 82 gegaan binnen 24 uur. Besef goed, straks is alles op wanneer jij het nodig hebt. Dus kijk en luister. Deel deze video zoveel mogelijk. En wees een deel van de oplossing en niet het probleem. Wees geen ziektedrager. Iemand die het coronavirus helpt te verspreiden. Net als hoe de Chinese overheid dit helpt te verspreiden. Want geloof het of niet, er gaan nog steeds vliegtuigen vanaf hier naar China. En niet alleen China, Nederland ook. Want er rijden nog steeds treinen naar Duitsland. Geloof het of niet. Ik had jullie laatst nog verteld dat Nederland niet eerlijk is over hoeveel geïnfecteerden er op dit moment zijn in Nederland. En dat ze alles proberen te verschuilen. Weet je, en vandaag zijn er een paar dingen naar boven gekomen. Want in de Telegraaf stond vandaag dat een coronapatiënt niks mocht zeggen van de GGD. Dat betekent dat ze niet eerlijk zijn over de situatie in Nederland. En dat mensen dus op deze manier in gevaar zijn. In het volgende fragmentje wat is opgedoken horen jullie zelf dat 25 sleutelingrediënten voor veel medicatie gelimiteerd gaat worden en straks helemaal niet meer verkrijgbaar zal zijn. India to talk about another, the movement of medicine, because Indian authorities are now limiting the export of 26 key ingredients for drugs, including paracetamol. That's because of increased fears of global shortages of a range of commonly used drugs. Indian drug makers, we know, are amongst the world's largest supplier of generic drugs, so it's incredibly worrying that they've restricted exports of some 26 key ingredients in medicines. All of this comes as drug ingredient makers in China remain shut or have cut output amid the coronavirus crisis. India's drug makers actually rely on China for nearly 70% of the active ingredients in their medicines, and industry experts have warned that they are likely to face shortages if this coronavirus epidemic continues. Analysts say that there are indications that the scarcity of the ingredients is already forcing up prices. Dames en heren, India is de hoofdleverancier van veel ingrediënten wat wordt gebruikt voor veel soorten medicatie en waaronder paracetamol. En zoals je net hebt gezien gaat deze stoffen dus gelimiteerd worden en uiteindelijk niet eens meer beschikbaar zijn in verband met het virus. Dus ik raad jullie allemaal aan om zoveel mogelijk paracetamol alvast in te slaan voordat het niet meer verkrijgbaar is. Verder heb ik nog te melden dat wij de meeste van onze kapjes in Nederland verkrijgen via Duitsland. En aangezien Duitsland die kapjes niet meer levert, zou ik ze inslaan nu het nog kan.
En sommige mensen claimen dat het niet helpt, maar je kan beter met zoiets rondlopen dan helemaal niets. Waarom denk je dat je medische teams volledig in pak ziet met mondkapje, brillen, alles? Hun zijn niet dom. Meanwhile, GPs fear they may be forced to turn away patients suspected of having the virus because of a shortage of face masks. The government has got about 20 million face masks in storage. My question is, when is the right time for them to release it? I would suggest the time is now. Mensen, waar is jullie overlevingsdrang gebleven? Waar is de menselijkheid gebleven? Waar is de reden gebleven waarom wij hier nu op dit moment nog staan? Alles heeft te maken met overleven. En de mensheid is zo afgezwakt dat zelfs het belangrijkste, de essentie van wat onze mens maakt, is verloren. Jullie rekenen op materialisme terwijl dat gewoon aan een zijden draadje hangt. En dat is de reden waarom Nederland nog steeds niet in quarantaine staat, terwijl de ziekte hier al is en het zich langzaam verspreidt. Want als iedereen thuis moet zitten en niemand meer naar buiten mag gaan, dat betekent dat de hele economie gaat instorten. Dat gaat Nederland miljoenen, miljarden kosten. En dat is de reden waarom ze iedereen in gevaar brengen. En iedereen het risico laten lopen om ziek te worden en om andere mensen te besmetten. Alles voor geld, alles om de economie staande te houden. Terwijl ze niet beseffen dat de mensen de economie zijn. En als de mensen ziek worden, de economie sowieso gaat instorten en harder. En wat ik ook zie, is dat er mensen zijn die dit onderwerp niet serieus nemen. En zelfs belachelijk maken. En op dat soort momenten begin ik ook te begrijpen waarom zo'n ziekte wordt gemaakt. Er zijn te veel mensen op de wereld. Te veel domme mensen. En het moet gezuiverd worden. Te veel kostbare bronnen. Wat wordt verbruikt door de domme. En op deze manier wordt er onderscheid gemaakt tussen de sterke en de zwakke. De mensen die altijd ready zijn en de mensen die part-time ready zijn. En het is ook gewoon eerlijk. Degene die zich voorbereidt is het waard en verdient het om te overleven. De ziekte verspreidt zich langzaam maar zeker. Niks is zeker. Alleen dat jij van tevoren moet weten. Nederland houdt jullie voor de gek. Ze zijn jullie aan het bespelen. Meerdere malen heb ik de huisartsenpost gebeld om te vertellen dat ik me niet goed voelde, dat ik vlakbij een risicogebied was geweest en dat ik me daarom moest laten testen op het coronavirus. Ik kreeg te horen, u zit op het randje, wacht eerst maar af. Ik heb echt moeten aandringen op een test. Ik heb echt moeten aandringen op een test.